De afgelopen weken zijn er heel veel protesten geweest in New York City en het gaat eigenlijk elke dag door. Mensen zijn de straat op gegaan om te protesteren tegen het vaccinatiemandaat van burgemeester de Blasio. Eén ding wat heel duidelijk is, is dat het geen anti-vaccinatieprotest is. Zij vinden dat iedereen zelf moet kiezen of ze een vaccinatie willen nemen, ja of nee. Maar het moet niet opgedrongen worden of er moet geen indirecte dwang zijn. Daar staan ze voor. Mensen protesteren vooral bij City Hall, maar ook bij Columbus Circle. Ze gaan ook soms marcheren door de stad, zelfs over de Brooklyn Bridge. Ze hebben vaak ook een megafoon bij waarmee ze mensen toespreken. We zien ook protesten van verpleegkundigen, leraren en andere unions. De verpleegkundigen waren vorig jaar nog de heroes. En die mensen die anderhalf jaar door de coronacrisis hebben gewerkt en vaak niet eens ziek zijn geworden of ze zijn ziek geworden en zijn hersteld, die worden nu gedwongen om voor een bepaalde datum een prik te nemen. En doen ze dat niet, dan worden ze gewoon meteen ontslagen. Het resultaat daarvan is, als er heel veel groepen verpleegkundigen zeggen wij willen die prik niet, dan gaan we maar weg. Dat er dus tekorten zijn. En er waren al tekorten. Je ziet ook dat er een grote groep is, vooral in Manhattan, het rijkere gedeelte. Die voelen zich een goed mens dat ze de vaccinatie hebben genomen. Die vinden die mensen die niet vaccineren, dat begrijpen ze niet. Dat er mensen zijn die om medische redenen of religieuze redenen, of om gewoon dat ze het niet willen, of dat ze de onderzoeken willen afwachten, dat ze het gewoon niet willen. Dus ik ga gewoon door vanuit hier om jullie op de hoogte te houden met de Lonneke Nieuwsflash.